Leuk dat jullie kijken bij deze nieuwe video, jongens. Lekker afgelegen. Niemand hier zo. En we hebben een mooie tas gescoord. Jullie hebben het allemaal kunnen zien in Polenvlog 2. Hele vuilniszak ligt hier beneden op de grond. En ik ga jullie even precies laten zien wat we hebben. We hebben verschillende soorten vuurwerk gehaald. Dus normaal gesproken doen we heel veel knal. Maar dit keer hebben we ook sier erbij. Pijlen erbij. En zelfs de corpo shells. Kijk, even tranquilo. We hebben hier twee Joker 2 pijlen. Die zijn echt goed, hè? Deze hebben we een keer gehad. Die waren volgens mij heel goed. Ja, man. Twee stuks. Weet niet wat we daarvoor betaald hebben. 4 euro. 4 euro. Een stuk. Oké. Okay. Dat is niet duur. Deze. TXP010. 20 stuks. Jordi wilde er eigenlijk geen 0,100, zo te zien. Dus nee, jij wilde er eigenlijk zelfs 40. Maar ik vond dat wel iets te veel voor nu. Prima. Titanio Salute Cake. Volgens mij gewoon Salute met een beetje kleur erbij of zo. Klopt. Geen idee. Nou ja, we gaan het zien. Wel overdag, maar ik vind het wel de moeite waard. Deze met titanium. Hoe heet die ook alweer, joh? We hebben die echt wel vaak gehad. FP3 TBB. Heet die zo? Nee, Titanium Blitz 3 Blue. Ja, kan wel. Van Titan Vloen. Blitz, volgens mij. Ja, oh ja, Titan Blitz 3 Blue van Funke. En hier twee shelletjes, jongens. Die mogen dus gewoon in Polen, want het is categorie 3. Maar oh mijn god, wat zijn deze hard. Jullie hebben categorie 3 is ook gewoon toegestaan, jongens. Ja, je mag ook gewoon afsteken. Alleen deze, ze gaan echt super hard. Jullie hebben het kunnen zien in de vorige stookvideo van Polen. Die zijn zo hard. Pak je dumbum, oude vertrouwde. Is dat P1? Ja, hè? Valt onder P1 volgens mij. Oh nee, F3. Dumbum, 20 stuks. En, oh ja, Pirate. Pak je Pirate. Er staat zelfs nog een prijs op. Voor mij was 6 euro inderdaad. Ja. Wat we hiermee gaan doen is zometeen gewoon een fik erin. Alles in één keer. Altijd nice. En een pakje rookbommen. Ook altijd heel leuk. Klasse T1. Dus eigenlijk officieel voor theaters en zo. Al met al een aantal leuke producten die we nu gaan afsteken voor jullie. Het is december, nog steeds dagelijkse uploads. En gedurende de periode gaan we veel meer uploaden, jongens. Dus er komen steeds meer stookvideo's aan. Jullie zijn nog niet van ons af. Een heksenkringetje. Althans. Oh, ik weet wat. Als we tegelijkertijd even doen. Oh, tegelijk. Dit eigenlijk. Oh, die gaat wel alle kanten op, man. Denk ik. Dat is niet allemaal, man. Nee, dacht ik al. Kut. Ik zei het toch? Je moet het tegen... Faal. TXP 010. Wow. Die gaan hard, man. Deze? Ja, joh, ze zeggen leg hem even lekker neer daar, man. Dan moeten we. Toch? Komt geen sier vanaf, toch? Zo, de tering! Oh, joh, er kwam wel sier vanaf. Oh, joh. Ziek, man. Elf van Tanio. Salutblokje, jongens. Ah, die valt sowieso niet om. Zou maar doen, man. Ja. 16 shots, toch? Huh? 20, ik weet niet eigenlijk. Meer dan 16, 25. Oh, shit. Wat een dreunen gek! Ben jij nog maar even stoken, man? Of deze hebben we nog nooit gehad eigenlijk, deze rookbommen. Jawel, volgens mij hebben die, ja, die deze rode onder het ijs gedaan. Deze ook echt? Ja. Oh. Gelukkig is het ook niet zo droog. Waardoor we gevaar lopen met... Brand. Brand inderdaad. En er staat ook niet zoveel wind. Nee, dus het blijft wel mooi hangende rook. Ook goed, hè? Ik heb er eentje bij. Toch blijft het lauw, man. Rookbommen. Ja, man.
Leuk spel zo. Waarom dat niet in Nederland mag. Zo, wat dit? Even kijken. Het heeft gelukkig wel goed geregend, dus dat scheelt. Duren lang, man. Ja. Deze zijn ook goed. Korte lontjes, man. Nou, we toch bezig ben. Kijk hem gaan, gek. Uitkijk voor gips, man. Zo, dat schoot wel een stukje, gek. Ik ga door. Die gaan hard, jongen. Zeker. Stel er geen teleur. Ja, die gaat wel, joh. Jokerpeltje. Yes. Ik hoop dat hij goed gaat, man. Ja, ik denk het wel. Blijf zien. Die nadreun, gek. Dan hebben wij hier, volgens mij was dit titanium, maar dat weet ik niet zeker. Ja man, Titan Blitz. Blue. Oh ja, dat is logisch. Eentje. Goeie. Je schoot een stuk naar mijn haar, gek. Hoppa. Lekker. Die was harder, man. Onverzwakt. Zo. Echt een. Ja, man, Joker 2. Moet je wel goed de lucht in gaan, man. Ik kom in die ongeval. Ja, dat bedoel ik. Kijk hoeveel zooi je ervan. Ja, echt hè. Dum bum, jongens. Last. Nou, die zijn echt vertrouwd. Even voor het gips bij Dum bum. We zijn helaas het plasma vergeten. Hard. Gooi even een paar daarin. Achter jou. Loop even een rondje. Dat is knal gelijk minder, man. Ja. Hé, hey, knal voor die cake uit elkaar, man. Ja, ja. Oh, hij staat nog recht overeind, man. Moet je nagaan. Was dat hem? Kleuren mooi, man. Ja. Vlammetjes.
blijven hard, hè, die dumbum. Wat een geluid, jongen. Dumbum. Heerlijk hoor, die. Gips, hè? Ja, man. Weer twee lontjes. Oh, echt? Auw. Die voel ik... Ja jongens, dat was weer de stookvideo van vandaag. Ik ben benieuwd of iemand van jullie kan raden of heeft opgelet hoeveel knallers we hebben afgestoken. Want dat waren er behoorlijk veel. Het vuurwerk wat we nu hebben afgestoken kostte 58 euro. Daarvan hebben we dus best wel even plezier gehad vanmiddag. En we zijn nog langer in Polen, dus meer video's gaan jullie nog zien. Stookvideo's. Maar dat gaan jullie nog allemaal binnenkort zien, ook in de vlogs. Dan zien jullie ook precies wat we kopen. Maar ik vind het wel lachen om een keer gewoon afwisseling te doen met pijlen of zo, weet je. Ik zie jullie morgen weer bij een nieuwe video. Later!